Waar ben je? Nou ja, je hebt jongen, de kapstokken ben leeg. En ik denk ook wel dat die leeg blijven. Er komt geen in. Nee, ik denk het niet. Nee. Toch alle media-aandacht en het zeg je van de burgemeester, het is wel saai haakt dat. Nee, ik denk dat dat net meer gebeuren gaat. Dus je zit hier zonder bijen. Ja, ja. En ik denk dat dat de opzet best heeft. Dat er is een vendetta-agenda of 4-4 tussen de gemeente Heerenveen en mij. En ja, Fleurtje bellen, Fleur moest gewoon dicht. Niet net linksom dan rechtsom. Maar wat had de gemeente daarvan belang bij? Nou ja, dan is er van alle rechtszaken om het pand heen is die oud. Ik ben dan kapot. Nou ja, hij heeft mijn bijen dan. Want de gemeente is eigenlijk een concurrent van jou? Ja, zeker weten, want die heeft zijn eigen kinderdagverblijven. En er is natuurlijk een verloop. Daar zei ik maar een rest van. Dus ja, wat dan nog mooier om dan ook nog reclame te maken met alle media van je eigen bandverbloemen. En anti-reclame van jou? Ja, en anti-reclame voor mij, ja. Dus dat kom ik op deze manier nooit te boven. Want daar heeft de burgemeester maar zijn interviews wel voor zwaarder. Want is dat wat er nou speelt? Dit is de een? Ja, dat zou bloed hoor, want hier kom ik net meer bovenop. En ja, ik zou net weten hoe je het in zo'n media klapje verwermen. Ja, alleen nog via de ruchter je rug helpen. En dat zal ik absoluut gebeuren, want in het welzijn van de bijen en in het welzijn van het kinderduivenleeuw zou wij toch juridische stappen ondernemen. Maar wat ik zelf heel erg vind, je bent een hele week verdoofd. Vanaf het moment van de sluiting tot het moment van de uitspraak, dan leef je in een roes en dan word je een beetje wekker. En dan zie je wat er gebeurd is en wat er skeer is. Ja, en dan is het wel heel erg dat dat uitspeelde wordt over de regen van de bijen. Want ja, die moesten hier direct bij, die moesten naar een nieuwe omgeving, met nieuwe gezichten, net wennen. Dan zei ik je nou schiet om. Dat is bij mijn leidsters natuurlijk hartstikke erg. Die heb ik een emotionele klap gewoon deze weken. En daar wordt al je net bij stilstaan. En dat vind ik wel heel erg. En Joost zit hier nou alleen nog. Hoe viel dat aan? Heel raar. Ik ben echt verbijsterd van, ja, verdriet. Want die doen je het net zwaar. Toen je van de molen dwaren hiep en die je net dacht dat er geen mens komen zo. Nou, nee, net zo, nee. Je had dan nog wel een vaststelling voor dat je nog wel wat jaren of dat er niet in komt. Maar nee, helemaal niks. Dus dit is voor jou ook wel een klap? Dit is een hele grote klap, ja. Ja, mijn bedrijf is in principe kapot. Ja, dan even inhoudelijk. Die beschuldiging van jou de band er ook gewoon pakt, dat is net weer? Nee. En opsletten in de douche of de nou ja, dat wc? Denk je wel zelf weten hoe ze douche en wc eruit zeggen we heen douche. Nou, dit is onze late ruimte. Hier binnen wc's. Ik zie geen douche. Nee, we hebben geen douche. En er zit een Glas in. glas in. Dus dat kan nooit juster worden? Nee. Dus dat is ook iets wat net weer is. Het is ook net zo dat je ze in een kast opsletten haalt of zo. Kan je geen kast? Best niet passen. Ze ziet je een stok om uit te slaan. En dat is aardig slagen. Dat is heel aardig slagen. Ze ben je nooit west om te zien. Dus dan kan je wel wat roppen.
Maar nogmaals, ik heb geen douche. Maar wat ken je nog verder? Ja, juridische stappen ondernemen. En je woon likken, meer ken je net. Want dit is toch inderdaad de eind van het bedrijf waarschijnlijk. En Ja. dat smiet een soort skiën op. Ja, Dus die skeervergoeding wil ik nog eerst. ja, absoluut. Want we hebben geen inkomsten meer nou. Wat stiert er nou in dat inspectierapport van de GGD om klachten? Dat er hier geschreeuwd zou worden. Dat kinderen emotioneel en fysiek mishandeld zouden worden. Hygiëne. Ja, dat is in grote lijnen wat ze aangeven. En je mrazen netje in de been? Nee, Je pakken ze net roeg beet. oh nee, dat ken ik fysiek net. Maar wat kun je dan nog ons aan rapport doen? Want de dreiging is dan natuurlijk dat de GGD, ja, of dat nog zin had, maar dat in elk geval nog sluiten kan, of net? Ze kennen mij aanwijzingen Jan op verbeteringspunten. Maar ja, als er je meer binnen, Dan heeft dat geen zin dan meer. heeft dat geen zin. Ja, wat biedt de toekomst voor jou nog? Ik zou het je op dit moment net zo kennen. Ik weet het niet. Zou je nog wel nog hebben om heel dol op Nijp te beginnen? Ja, hoor een namen in een oors. Nee, Nee? nee. Nee, dit is zo'n klappen, is dat... nee, op dit moment zoek ik dat net onderkennen, nee. En dus van ouders heb je nog verder niks meer uit? Nou, we hebben de leidsters hebben wel contact gehad. Maar mensen weten het net. Mensen zijn in verwarring gebracht. En dat is ook logisch als een burgemeester je informeert. En dat op een dusdanige manier doet. Maar alle media erbij. Ja, dan twijfel je. Dit rekt het jou wel, hè? Ja, heel erg. Ja. Je zit in een lege Benneduivenblauw. Ja. Ja.